onde visitaram era secretário de Estado holandês para o Grande Reino, o senhor Sol Sabo, a estava visitar a universidade, onde ele a conversar com um grupo de estudantes de lei, para arribar vários temas interessantes, entre outros, supervisão de parte financeira. Essa que está a reação do senhor Sabo. Depois, wat neemt u hier mee? Wat neemt u hier mee? Wat is uw indruk en wat neemt u mee naar Nederland hierover? Ja, nou wat ik meeneem hier vandaag is dat dit soort instituties, universitaire instituties, gewoon noodzakelijk zijn om ook zeg maar, naar onderwerpen te kijken zoals goed bestuur, naar solide financiën, maar ook economische ontwikkeling. Nou, toevallig zijn dat allemaal ook mijn prioriteiten. Ik ga hier niet over, want dit is een autonoom land. Maar ik vind wel heel goed dat dit soort onderwerpen ook op deze universiteit worden opgepakt en men tot resultaten wil komen. Ik heb heel veel enthousiaste jongelingen gezien. Die zijn wel de toekomst van Aruba. Dus ik heb er goed vertrouwen in dat er mooie stappen kunnen worden gezet. Dank je.